Menazatkan waktu Basah harap from bawah Bozora kari boşam Bozora kari çok betliyim Bu atölye olur Bahar konum Doing niet om te veranderen, laat mij mezelf zijn. Laat mij vliegen als een duif over de wereld. Waarom zeg je mij wat ik moet dragen? Waarom zeg je mij hoe ik moet spreken? Waarom